Het optreden van Jan Slachter als TV Sinterklaas in de talkshow op 1 heeft de baas van Omroep Max flink wat imagoschade bezorgd. Hij werd door de populairste columnist van het land, Angela de Jong, zelfs seksistisch en kwaadaardig genoemd. Ook Paul de Leeuw is allesbehalve onder de indruk. Paul maakt met Sint de Leeuw de populairste Sinterklaasshow van het land en hij houdt graag vast aan Hans Kesting als TV Sinterklaas. Haha, zonder Hans geen Sinterklaasviering. En laat Jan bij zijn eigen clubje blijven. We zijn er bijna, zou ik zeggen, aldus de presentator in de VARA-gids. Hoe vindt Paul het trouwens dat hij zo ongelooflijk veel complimenten heeft ontvangen over de afgelopen editie van Sint de Leeuw? Ja, dat verbaasde mij. Ik kreeg het gevoel, we hebben het wel gehad met die de Leeuw. De reden dat Jan zoveel kritiek kreeg op zijn Sinterklaas optreden, is omdat hij keihard uithaalde naar een door hem gehekelde omroepcollega, Suzanne Kunzeler, de baas van BNN VARA. Vanuit die omroep wordt nu keihard teruggeslagen naar Jan, want niet alleen Paul haalt in de nieuwste VARA-gids naar hem uit, maar ook Joep van het Hek. Joep vindt dat Jan een beetje treurig geworden is. De cabaretier spreekt van de, niet van de buis te rammen Jan Slachter, die ik vorige week bij Op 1 op tragische wijze zijn gram zag halen als een humorloze Sinterklaas. Tot slot, wat gaat Paul kijken tijdens de feestdagen? We gaan het heerlijk met het gezin vieren en oudejaarsavond uiteraard naar Claudia de Breij kijken. En Joep, die is behoorlijk klaar met televisie. Hij wordt gek van al die BN'ers die bij elkaar aanschuiven. Ooit komt er een moment dat Bo van Erve Dorens bij Raven van Dorst zit en de week daarna Raven van Dorst bij Bo van Erve Dorens. Allebei in een verrassende combinatie. Thank you.